Ja, die zo. Dus dan zeg je dan gewoon smuiltje voor ons toe. Neem ik de meisjes hier. Die was voor een 15.000. Ah, 13. Eerst weer een schakel of iets. Oké. C'est papa. C'est papa. Benjamin. Ja. Dat is lang. Eigenlijk moet vallen nog bijna constant in. Ja, allemaal. Hij moet afzakken. Echt langer hoor. Ach, Edwin, here's your some balloon. Je moet ook mee. Ja? Je moet afzakken, weet je wel. Hij is ook weg. Dan kan ik meer op je knieën. Dan kan ik op jouw knieën. Jij op je knieën. En mannetje Jana, jij kunt zitten met mama bij jou. Mannetje Jana. Als ik eerst met man val op bij je. Adrek is het. Ons het vandag nou oor 'n praat. Edwin, gewoon die afmiddag zijn daar niet vast zijn. Waarom kunnen jullie voorzichtig vast? Ja, maar ik wil eens standaard uitkomen. Get out from mama says something. Kersvis, een kersvis bij ons huis. Weet je wat? Daar is nog een procent. Kijk eens, okkie daar. Amanda. Paul Willem. Dat was met jou verteen zoek, jongen. We staan in een handje op. Ja. Hans Paul. Wie is Paul? Van Gerrit. Hier is moeilijk. Dus is nog iets. Trap anderen zijn schoen. Ja. Wieso is het nog 6 Jezus, nog? Mama? Wie krokjes gekregen?
Wieso Benjamin? Benjamin, wieso? Viele Leute, gerade viele Leute. Schick mich mal an. Ah, nie, tak? Jangan tak kepala tu. Kijk. Stop. Ek sal maar steek. Hou jy stop. Mooi. Mooi, sien die kinders daar agter. Kom bietjie na, dit is so donker seker.